de gras. Ja, dat mag. Nee. Yay! Oei, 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 oei. Ik moet naar de dokter. Het vreselijk dat jouw kindje een bot gebroken hebt. Nee! Ja, en ze mag nooit meer naar school. Dag. Mozes, jij bent echt schattig. Kijk, zeg. Leg op je knieën. Zo. Mijn squishmallow. Dag, doe maar dag.